wilde een moeilijk verhaal gaan bespreken, waar de meeste exegeten geen raad mee weten. Maar hopelijk dat het toch wat duidelijker kan worden door wat ik erover zeg. We gaan het lezen. Het verhaal speelt zich af in het begin van Exodus. Het volk Israël wordt mishandeld, geknecht in Egypte, waar ze aanvankelijk gastvrijheid kregen, maar langzamerhand worden ze tot slaaf gemaakt en zelfs worden de kinderen vermoord. En dan vindt God het genoeg. Ze hebben daar zich kunnen ontwikkelen van een familie tot een heel volk. Maar het is nu tijd om eruit te gaan. Rabijn Hirsch vergelijkt het ook wel met de geboorte van een kind. Als het rijp is, volwassen is, moet het eruit. En als het er niet uitgaat, niet uitgedreven wordt, dan sterft het. En zo is het ook met het volk Israël. Het moet uit die benauwdheid die het land Egypte langzamerhand voor hen geworden is, moeten ze naar het beloofde land wat God aan hun voorvaderen beloofd heeft. Maar het punt is van, het is een ongeordende massa. Wie neemt het voortouw? Wie kan het volk Israël uitleiden? En er is volgens God maar één man, één persoon die daar geschikt voor is, die in vrijheid is opgegroeid, Mozes, aan het hof van Farao als adoptiekind, later gevlucht, maar die heeft nooit een slavenmentaliteit gehad. Hè? En die is geschikt om als leider van het volk op te treden. En dan zegt God, jij moet het doen. En dan gaan we hoofdstuk 4 lezen vanaf vers 10. Vayomer Moshe el Adonai, bi Adonai, lo ish devarim anochi, gam mitemol, gam mi shilshom, gam me az da bercha el avdecha. Ki ke gevat pe, hoe gevat lashon anochi. En Mozes zei tot de Heer, alsjeblieft Heer, ik ben niet een man van woorden. En ook nog sinds gisteren, nog sinds eergisteren en ook eerder, toen u tot uw knecht gesproken hebt. Ik kan niet goed uit mijn woorden komen, want zwaar van mond en zwaar van tong ben ik. En de mond is symbolisch voor wat er in zit, dus hij kan de woorden niet goed vinden, kan niet goed bedenken wat hij moet zeggen, maar ook de taal, de tong van hem, hij is ook, misschien heeft hij een spraakgebrek, wordt wel gedacht, maar hij kan het ook niet goed uiten. Hij is als Egyptenaar opgegroeid, dus hij zal ook niet goed Hebreeuws spreken. Later blijkt Aaron hem te helpen om het te vertalen. Maar misschien had hij een spraakgebrek. Hij was in elk geval niet zo goed in taal. En hij maakt bezwaren tegen de opdracht die hij dus van God krijgt om leider van het volk te worden. Hij hoort niet meer bij het volk Israël, ook al was hij van die kom af. Maar hij was eigenlijk Egyptenaar en later had hij in Midian gewoond. Hij had nooit iets met het volk te maken gehad. Hij is de minst geschikte persoon om dat te doen. En dan gaan we naar vers 11. Vayomer Adonai elav, mi sam pe la adam, o mi yasum ilem, o gereish, o pikeach, o iver, hallo anochi Adonai. Maar de Heer zei tot hem, wie heeft een mond aan de mens gezet? Wie heeft ervoor gezorgd dat de mens een mond heeft? Of wie heeft iemand stom gemaakt? Of kreupel, of zwijgzaam, of blind, of nou, allerlei kwalen. Dus God zegt, ik heb gezorgd dat iemand kan spreken, maar ook al die negatieve dingen, die zijn uit mijn hand gekomen. Misschien geeft het een iets ander beeld dan het idee wat wij hebben, dat God alleen maar dingen goed doet, die in onze ogen tenminste goed zijn, gunstig zijn. Ben ik het niet, de Heer? En dan moeten we zeggen, ja, het is alles in en uit uw hand.
vers 12. We atta, leeg. We anochi, eye impiga. We horetiga, asher te dabir. Wel nu, ga. Jij moet gaan. En ik zal zijn met jouw mond. Dus wat jij bedenkt, zal ik je aangeven. En ik zal je onderwijzen wat je moet spreken. Dus wat er uit je mond komt, dat zal ik je wel leren. Vayomer bi Adonai, shelachna me yad tislach. Maar hij zei, Mozes zei, alsjeblieft Heer, stuur toch in de hand van een ander. Laat iemand anders mijn die taak die u me oplegt maar vervullen. Vayigar. En hij werd kwaad. En dat is dan God. God werd kwaad. En dan gaan we naar de volgende dia. Af Adonai be Moshe. Vayomer halo Aharon achiga halevi. We yadati ki dabir yodabir hu. We gam hine hu yotse likratega. We raaga we samach be libo. Dus de toorn van de Heer ontbrandde tegen Mozes. En dan wordt hij echt boos, dat hij zo halstarrig blijkt te zijn. En hij zei, is Aaron niet je broer, de Leviet? Een echte Israëliet uit de stam Levi zelfs. Dat was Mozes ook, maar die wordt zo niet genoemd. Want die was eigenlijk vreemdeling geworden, vervreemd van zijn eigen volk. Ik weet dat hij heel goed kan spreken. Die kan heel goed Hebreeuws spreken, tot het volk spreken. Hij is ook nog wel bespraakt. En ook, zie, hij is uitgegaan, hij gaat uit jou tegemoet. En als hij jou ziet, zal hij blij zijn in zijn hart. Het is wel grappig dat God dus heel kwaad wordt, maar hij heeft al maatregelen genomen. Hij verwacht eigenlijk al dat Mozes protesteert. En hij heeft dus ervoor gezorgd dat Aaron al klaar staat om hem te hulp te komen. Vers 15. We dibarta elav, we samta et hadeverim befiv, we anochi eye im piga, we im pihu, pihu, we horeti et gem et asher ta asun. En jij zult tegen hem spreken en je zult de woorden in zijn mond leggen en ik zal zijn met jouw mond en met zijn mond. Dus wat jij bedenkt en overdraagt aan hem, daar ben ik bij aanwezig en ook wat hij zegt. En ik zal jullie laten zien wat jullie moeten doen. Dus God blijft niet de afwezige, maar hij is er zelf bij betrokken. Vers 16. We diber hu lega et ha'am, we haya hu yiye lega lefe, we ata tiye lo lelohim. En hij zal spreken in jouw plaats, voor jou, tot het volk. Jij spreekt goed Hebreeuws, jij kunt het volk aanspreken in jouw plaats. En hij zal zijn... Het zal zijn dat hij zal zijn voor jou tot mond. Dus hij is jouw woordvoerder. En jij zult zijn voor hem tot God. God is degene die gezag heeft. Dus Aaron, zijn oudere broer, moet gehoorzamen aan wat Mozes hem voorhoudt. We et ha mate haze tikach beyadega asher ta'aseh bo et ha'otot. En... De stok, deze stok, die moet je in je hand nemen, waar je de tekenen mee zal doen. Mozes moet in Egypte tekenen uitvoeren, wonderen verrichten met die stok. Die wordt een slang, de stok van Aaron. Maar hij moet ook later over de rivier, de Nijl, met die stok zwaaien en dan wordt het water tot bloed. Dus allemaal tekenen en wonderen moet hij met die stok doen. Die stok is dus heel belangrijk
Die moet je in je hand nemen, die moet je dus bij je houden en daar moet je straks van alles mee doen. Dit is de inleiding voor het verhaal. Die stok die speelt een heel belangrijke rol, straks nog. Daar wil ik dus even opmerkzaam op maken. Maar je ziet hier dat God dus de bezwaren van Mozes terzijde schuift. Hij geeft een woordvoerder aan hem en je zegt, jij bent degene die het volk moet uitleiden. En dan krijgen we het vervolg. Zal Mozes daarmee instemmen? Dat staat er niet. En blijkt straks dat hij dat toch niet aandurft. Vers 18. Wajelech Moshe, Wajashov, El Jeter, Godno, Wajomerlo, Ilchana, Wajashuva, El Echav, Echai, Achai, Asher, Be Mitzrayim, Ve Ere Ha Odot, Odam, Chayim, Wajomer, Yitro, Le Moshe, Leeg Le Shalom. En Mozes ging en hij keerde terug naar Jethro, zijn schoonvader. Dat was in Midian. En dit was ook daar in de buurt, maar hij keerde dan terug naar huis, waar zijn vrouw en zijn kind verbleven. Die waren onder de hoede van die schoonvader, de priester van Midian. En Mozes keert naar hem terug en hij zei tegen hem, ja, laat me toch gaan, ik wil gaan en terugkeren naar mijn broeders die in Egypte zijn. Dus hier zegt hij van, het zijn mijn volksgenoten, ze horen toch bij mij, ik bij hen. Hè? En ze zijn in Egypte. Hè? En ik wil nog zien of ze in leven zijn. Want ze hebben het daar zo zwaar. Ik heb gehoord over moordpartijen. En ik wil het met eigen ogen gaan aanschouwen. Wat Jome, Jitro, en Jetro, de schoonvader, zegt tot Mozes. Ga tot vrede, ga in vrede. Prima. En het is wel een gevaarlijke missie. En dan zou je denken, dan zou die zijn vrouw en zijn kind bij zijn schoonvader laten. Die waren er ook. Hè? En zo'n gevaarlijke missie, dat ga je in je eentje doen. Maar dan komt het vervolg, vers 19. Wajomer Adonai el Moshe b'Midjan leeg shuv Mitzrayim. Ki metu kol ha-anashim ha-me-vakshim et nafshecha. En de Heer zei tot Mozes, in Midian nog, ga, keer terug naar Egypte, waar die oorspronkelijk vandaan kwam, waar die opgegroeid was. Want alle mannen zijn gestorven die jouw leven opeisten. Mozes had namelijk een moord begaan in Egypte en daar werd hij voor gezocht. De farao zocht hem om hem te straffen en dat was straffen dus ook door hem te doden. En Mozes was daarom naar Midian gevlucht, had daar zijn vrouw ontmoet bij een bron en hij had haar tot huwelijk gekregen. Hij had ook een kind gekregen en hij was daar herder geworden in dienst van zijn schoonvader. Maar hier wordt hij dus opgeroepen om het volk uit te leiden en dan zegt God als geruststelling, je hoeft niet meer bang te zijn voor je eigen hachie, want het is lang geleden, het is verjaard. Dus alle mensen die jou zochten te doden, die zijn zelf overleden. En dat lijkt een geruststelling, maar voor Mozes is het dan opeens een lichtpunt. Er is niemand die zijn leven meer zoekt. Dus wat gaat hij in Egypte doen? Nou, daar komt het vervolg van het verhaal. Vers 20. Wajikach Moshe et ishto wet banav, wajarkivem al hachamor, Vajashov, Aartsa, Mitzrayim, Vajikach Moshe et Mateha Elohim Biado. En Mozes nam zijn vrouw en zijn zoon, of zonen. Het zou kunnen zijn dat Zipporah zijn vrouw zwanger is, dat er dus al sprake is van twee zonen. De eerste zoon is in elk geval geboren en de tweede misschien nog niet geboren. Het staat in elk geval zijn zonen. En het is natuurlijk wat ik net al gezegd heb, heel opmerkelijk, dat als Mozes toch zo'n gevaarlijke opdracht moet uitvoeren en zo'n belangrijke taak heeft, een heel volk uitleiden, dat hij dan zijn vrouw en zijn kind of kinderen meeneemt. Dat is een vraag die
heel belangrijk blijkt te zijn voor het vervolg. Waarom neemt hij die vrouw, waarom neemt hij zijn gezin mee? Mensen die naar Afghanistan geweest zijn voor een missie, die nemen niet hun gezin mee. En Mozes neemt zijn gezin mee. En hij liet ze rijden op de ezel, dus hij zette die vrouw en dat kind op een ezeltje. En hij keerde terug naar het land Egypte. En even over het woord land, Eretz, dat is het land waar je het goed hebt. Dus hier staat niet dat hij naar Egypte wilde terugkeren, maar hij keerde terug naar het land Egypte. En het land, dat is iets waar je je veilig voelt, waar je thuis hoort. Dus hij keerde terug weer in Egypte, zijn bakermat, waar hij geboren was, opgegroeid, waar hij het goed heeft gehad. Daar wilde hij naartoe met zijn gezin. Om Gods opdracht uit te voeren? Ik denk het niet. Vervolgens zal blijken dat hij andere gedachten heeft. Wajikach Moshe. Oh ja, en Mozes nam ook nog een stok van God in zijn hand. Alsof hij dat vergeten was. Die wilde hij eigenlijk helemaal niet. Want met die stok moet hij bepaalde daden gaan vervullen die God wil. Dan moet hij die wonderen gaan doen. En dan krijgt hij, dan jaagt hij de farao tegen zich in het harnas. En dat wilde hij eigenlijk helemaal niet. Maar die nam die toch nog maar mee. Vers 21. Vayomer Adonai el Moshe belechtega la shuv mitraima re'e kol ha moftim asher samti beyadega ve asitam livnei faro ve ani achazek et libo velo je shalach et ha'am. En de Heer zei tot Mozes, als je teruggaat naar Egypte, zie, de wonderen die ik in je macht, in je hand gegeven heb, en die jij moet doen voor farao. Ik heb wonderen in je hand gegeven, dus jij kunt er beschikking over krijgen. Die moet je voor de farao doen. Maar ik zal zijn hart verharden, en niet zal hij het volk laten gaan. Dus hij zal het zeker niet met je eens zijn. En andere ideeën hebben erover. Hij wil ze als slaven houden. Vers 22. We amarta el paro. Ko amar Adonai. Beni begori Jezreel. En je moet zeggen tegen farao. Zo zegt de Heer. De God van Israël. Mijn zoon. Mijn eerstgeborene is Israël. En dat is een heel belangrijk aspect. De eerstgeborene. Degene die het... de liefde van de vader heeft als eerste, die de vader moet opvolgen, maar zegt God, Israël is mijn eerstgeboren zoon. Daar verwacht ik alles van. En dat moet hij tegen farao zeggen. Farao, je hebt geen recht om hem als slaaf te gebruiken. Hij is zoon van de eeuwige. Vers 23. Waomar elega, shalach et beni we yaafdeni. Wat maar één le shalacho hine anochi horeik et pincha begorega. En tot jou zeg ik, en nou is het heel intrigerend, is het nou rechtstreeks reden van God, van de Heer tegen Mozes, of moet Mozes dit tegen farao zeggen? De vertalingen hebben allemaal dat Mozes dit tegen farao moet zeggen, en tot jou zeg ik. Hè? Maar ik denk dat het God is die Mozes zelf aan zei, hij zegt van, over farao heb ik al gezegd. Mijn eerstgeboren zoon is Israël. Maar tot jou, Mozes, zeg ik, shalach et beni wa yavdeni. Laat mijn zoon gaan, zodat hij mij kan dienen. En als jij weigert om hem te laten gaan, dus als jij, Mozes, weigert om mijn zoon te laten gaan, uit Egypte te laten gaan, zie, ik zal doden jouw zoon, jouw eerstgeborene. Er wordt vaak gedacht dat het gaat over de eerstgeborene van, zoon van farao, die straks bij de tiende plaag blijkt om te komen. En ik denk dat het gaat over de oudste zoon, de enige zoon van Mozes. Dat God zegt, als jij weigert, zie, dan ga ik jouw zoon doden. Dus God geeft een heel sterk dreigement aan Mozes.
vers 24. Vayhi vaderech bamalon va yifkeshehu Adonai va yevakesh hamito. En het geschiedde, oh, nou komt de dreiging. Het geschiedde onderweg in een malon. Een malon is een overnachtingsplaats. Er zal niet echt een herberg geweest zijn. Maar het is gewoon aan de kant van de weg een plek waar ze dus de nacht doorbrengen. Dat eeuwige hem overviel en hem zocht te doden. Het eeuwige stootte op hem, die kwam hem tegen. Dus Mozes die gaat daar slapen met zijn gezin, zijn vrouw en zijn zoontje. Naast de ezel. En dan komt de eeuwige God, de Heer, stuit op dat gezinnetje. En hij wil hem, hij is van plan, hem te doden. En wie? Vers 25, wat die kach tzipora tzor, wa tigrot et orlat bena, wataga le raglav, watomer, ki chatandamim atali. En Zipporah, die wordt blijkbaar wakker van die dreiging. En van Mozes staat er niets, die zal wel geslapen hebben. Wat je vaak ziet natuurlijk, een kind wat 's nachts gaat huilen. De moeder wordt wakker en de vader slaapt gewoon door. En hier zie je ook Mozes, speelt geen rol. En Zipporah, die neemt een tzor. En tzor is een rots en dat is hier dan een scherp stuk steen. En dan zie je dus dat het niet een herberg is, maar het is een stuk langs de weg. Hè, waar er natuurlijk stenen zomaar liggen. Dus ze neemt zomaar het eerste, de beste stukje scherpe steen. En ze besneed de voorhuid van haar zoon. Dus het zoontje was blijkbaar nog niet besneden. En de rabbijnen zeggen ook, dat is de achtergrond van dit verhaal. Mozes heeft verzuimd zijn zoon te laten besnijden. En daarom wordt God zo kwaad. Nou, ik denk er heel anders over. We komen straks wel op wat die besnijdenis inhoudt, maar betekent dus dat zijn prepucium, zijn voorhuid, wordt afgesneden. Hij wordt dus besneden. Hij is echt hierdoor een Joods jongetje geworden. En of Mozes besneden was, dat weten we niet, want die is te vondeling gelegd toen hij een maand of 3, 4 oud was. En of die daarvoor besneden was, weten we niet. Nou, maar dat is niet zo ter zake doende, maar hier gaat het over het kind wat besneden wordt door een heidense moeder. Die beseft, dit kind hoort bij het volk. En ze raakte zijn voeteneind. En voeteneind, voeten is symbolisch voor geslachtsdeel. Dus ze raakt daarmee de penis aan. Of van het kind, of van Mozes. Waarschijnlijk van het kind. Want Mozes die speelt hier helemaal geen rol. Het is alsof hij doorslaapt of verdwaasd bij zit te kijken. Maar die vrouw, die ziet het. Die besnijdt haar zoon zomaar met een willekeurig scherp voorwerp wat er in de buurt is. En ze, met die bebloede voorhuid raakt ze de penis van het kind aan en ze zegt, een bloedbruidegom ben jij voor mij. Of het over het kind gaat, over Mozes is niet duidelijk. Die uitdrukking die kan ik ook niet zo goed plaatsen. Maar in elk geval gaat het over het bloed, het bloedverbond. Vers 26 nog. Vayiref mimenu az amara chatandamim la bulot. En hij werd zwakker dan hij. En er staat weer niet bij wie. Ik denk dat er staat en God, hè, God de Heer, werd nog zwakker dan dat kind. Wat eigenlijk niks kan. Het is alleen maar slachtoffer. Maar God werd nog zwakker. En toen had zij gezegd, bloedbruidegom, dat is namelijk waar het om gaat. Het kind is de bloedbruidegom. Zij is een Joods kind, hoort besneden te zijn. En zij ziet dat God, dat de Heer, dat kind wil doden. En waarom? Om Mozes zover te krijgen dat hij zijn opdracht vervult. Mozes weigert het. Die wilde die stok eigenlijk niet één meenemen. Maar die wilde zijn gezin meenemen. En wat wilde hij in Egypte gaan doen? Niet het volk uitleiden, maar onderduiken. Het was daar veilig geworden. Ze stonden hem niet meer naar het leven. Hij was verder
Egyptenaar, hij kon Egyptisch spreken, hij kon gewoon onderduiken, zijn gezin daar onderbrengen en rustig zijn leven verder leven. En het volk, of dat omkwam, dat moest men zien. Hij was nauwelijks of geen deel van het volk. En dan zegt God van, nee, in Egypte, daar heb ik de mogelijkheid niet meer om Mozes tot de orde te roepen. Daar ga ik hem onderweg overvallen en desnoods over de dood van zijn kind. Ik heb zelfs de dood van dit kind ervoor over. En waarom? Om mijn eerstgeboren kind, Israël, om al die kinderen daar die nu in de Nijl gegooid worden, om die te redden. Eén kind offer ik op, ter wille van al die onschuldige kinderen in Egypte. En Tsipora, een heidense vrouw, die moeder, die beseft, als ze die dreiging ziet, oh, maar dit kind, mijn kind, en het kind van Mozes, is ook een kind van God. God kan dat kind niet zomaar doden. En als bewijs daarvoor besnijdt ze hem en dan zegt ze, hier God, het teken van het verbond. Wat in Genesis staat van, die besnijdenis is het teken dat God zich verbonden heeft. Dus God heeft zich ook met dit kind verbonden. En God, u kunt het kind niet zomaar doden, want het is een kind van het verbond. En die heidense vrouw ziet dat en die weet gelijk wat ze moet ondernemen. En dan zegt ze, bloedbruidegom, zo heb ik een verbond met u. Goed, dat is mijn uitleg over dit verhaal, wat precies past in het chronologische gebeurtenissen van Exodus. Mozes die weigert en waarbij hij bijna de dood van zijn kind op zijn geweten heeft door de resoluutheid van God. Maar die vrouw, die weet het nog beter en die weet door heel adequaat ingrijpen te zorgen dat God zwak wordt. Hier wil ik het bij laten.